Goedemiddag, ik ben Pieter de Boer. En Ronke Wilstra. Precies, ja, ik ben even de naam en dan kunnen we even naar het festival doen. We hebben een van de artiesten die daar optreden zal. Eerst maar even een iPop, gewoon weer het vertrouwde iPop of hij nog dingen verloren, hij hem oors in de holle. Nou, we hebben dit hier boeten door weer een oor podium. Dus we proberen elke keer op het plein wat een oor podium te vinden. En heel veel naaie artiesten, naaie bands, frisse winter doorheen. Neem eens een peer. Nou ja, we hebben dus Jacob Laverman, die is er. Snami, hebben we uit Wils. Die is mede mogelijk maken door Zuidwest-Friesland, gemeente Zuidwest-Friesland. Maar bent u uit Wales? Bent u uit Wils? Ja, minderwaardigheids- en taal. En dat willen wij promoten. Dus die ben er ik weer bij, ja. Ja, maar wat leuk om toch een beetje die, Wales, in dit geval Boeteloon opzieken. Ja, nou, vorig jaar gingen we dat voor het eerst. En dit jaar gaan we zieken het gewoon weer. En dat is slagen. Ja, daar ben we heel gerust op, ja. Wil je dat vaker, meer in de toekomst of gewoon 1 of 2 bands? Nou, dat weet ik niet. Waar het nou weer die en hoe het takom hier komt, weet ik niet. Maar we blijven er altijd mee bezig, ja zeker. Ja, en het is een band die echt in het Welsh jongt. Ja, nou ik weet net hoe die taal heet, maar dat zou samen kennen. Ja, Ik neem het maar het Welsh. ja. Ik zal ze wel beledigen, maar goed, dat jaren we dan hoor. Inderdaad. Goed jongen, en iPop, neem even wat namen, want je hebt van alles weer te stingen, hè? Ja, de naaie naam binnen hier, Wiebe Kaspers is naai natuurlijk. Rouser hebben we dit hier naai. Nou, en Johannes Rietmars die er voor het eerst dit hier. Dus ja, we beginnen lekker terug samen een naaie Friese taal. En ik vind het mooi dat er weer naaie onwas is. Want het is natuurlijk, je zit vaak in dezelfde vier te visken. En nu komt er wat nice bij. En dat is wel fijn voor u natuurlijk. Ja, ik kan me heel goed voorstellen. Oud, maar mijn heel pro-respect is ik dok hem een lokaaltje. Gelukkig bissen we bij elkaar. Dat is een van mijn favoriete bandjes uit de jaren 80 wie het meer. De man docht het weer goed. Hè? Ik ga ze nog net live zien, eerlijk zijn. Hij hem ze al zien of net? Nou, ik heb ze mist, want ze stonden natuurlijk op het Freeze Festival. Ja, daarom. Ik ga ze ik mist. Die zaal weer vol volgens mij, of ik weet het laat, maar ik heb ze in ieder geval mist. Maar ja, daar terug ben we natuurlijk op hun kamer. Ze gingen we spelen en we zeiden, nou, dit is natuurlijk de kans om iPop voor hun ik weer een keer te komen. Ja, en ik hoop zeker absoluut nog eens een keer in de studio te krijgen. Welkom. Ja. En even mijn Pieter Wilkes, die trekt weer bij. Recordholder, denk ik, was net. Nou, die komt aardig in de buurt. Dat dacht ik wel, ja. dacht ik wel, ja. En nou mooi band, dus dat is helemaal geweldig. Ja. Goed, de doeleers staan er bij de Gurbe Douwenstraat, dokumentatie hier met Leven Hoorn. Johannes Rietma, komt hij met de hele band trouwens of niet? Nou, dit is een aparte samenstelling. Hij doet Green Day in het Friesk. Dus een beetje punk weer op iPop. Doe even hingen, we gaan te gekke garagepunk band trouwens hier nog in de studio. Dus met net Spaceman. Misschien kun je nog wel eens in het Fries doen, dat is ook nog wel Ja, waar. dat is zo mooi weer. Dan ben je welkom buis. Dan gauw op iPop staan. Ja, dan wel, ja. Verkeer, begint hij al? Sneun. Oh, oké. Sneun gaan we los, fit je maat. Ja. Oh, leuk man. Wat kost het? €15. Nou, dat moet te doen zijn. Ja toch? Hoe laat begint het nou, die dijs? 12 uur. 12 uur begint de bandspelen. Van mij van nou 1 uur is het hekje op en dan kan iedereen het terrein op. En dan gaat het los. Het is al hier een succes, dat zult dit hier ook wezen. Ik hoop weer op een geweldig volle bak. Kom nog even weer om trouwens, om het nog weer even in herinnering te gooien. Zullen we het zo al praten? Door. En we hebben trouwens nog 2 kaartjes van hem. Dus die mooi hem. Nou, met waar is net wat van betekent. Dan gaan we wat leuks doen. Heel simpel. Mail maar even naar nw@omroepfriesland.nl Noordewien. En zes er een bij wat die favoriete band is dit hier. Maar ik even op een site zien, vind je het? Ja, vind ik. Ja. 2 kaartjes. Jouw voet voor het iPop Festival. Ik ga naar een van de artiesten die ik toevallig eerlijk zijn uitnodigen hier. Maar het komt heel mooi dat hij op het iPop Festival zit. Kon je hem al of zo? Want... Nou, Jacob had iPop op het won. Dus ik kom er net. Dus het is perfect dat het Jood zo uitkomt en dat het er hier is. Dat is fantastisch. Nee, maar dankzij iPop Druid kwam ik hem op internet zien. En ik dacht, hé, waar is dat? En er zit er wel een mooi verhaal achter. Dus hij zal in ieder geval optreden. Man, succes. Ja, dankjewel. Leuk dat we winnen. Ja, heel leuk. Tot de volgende keer. Kom maar even weer om dan. Ja? Mooi. Nou, we hinten alleen maar Jacob Laverman, want hij zit hier. Bitgem ook net? Ja, klopt. Ja. Geboren en getogen, Hikke en Tuin. Nou, krijg net. Krijg net. Ik zou hem die het zien worden in Ljouwtwen en hij heeft het presteerd om mij daar te krijgen. En de rest van mijn leven ben ik dus wel in Bitgem. Nou, een beetje lief aan. Ja, klopt. iPop Druid won en ik zeg hier in een soort downloadchart van SBS notabene. Op en dal, die Friestalige nummers staan. Hoe kon dat nou? Ja, dat is voor mij een raadsel. Maar het stiert er al. Ja. Achter Frans-Duits, nummertje 4. Had ik nou 12 verkocht hebben, of dat weet ik net. Ja, dat allemaal, dat was er niet eens mij, man. Dat was een hit. Nou, als het zo nemen was, ja, prima. Zullen we straks even weer praten? Ik vind het best. Eerst even spelen. Prima. Wat is het nummer wat het is als eerste? Een ode aan de politieman. Ik hoor me gauw stil. Dit is Jacob Laverman. Ja. Nou, maar is een sterkte.
Politieman, ik ben een politieman en in de bijna squalen, daar geniet ik van. Want meer dan de helft had het licht net op. Oh, dan spring ik van de fiets, dan roep ik stop. Want ik had de macht. En ze gaan al je vader bijl. Een squal ben bekeuren, dat is iets wat ik op geil. Een politieman, ik ben een politieman. Sjok een bejaarde erin, daar geniet ik van. De skiel van een appel komt op een groen. En laat mijn bonnenboekje heel gauw voelen. Want ik had de macht. Ze gaan al je vader bijl. Bejaarden bekeuren, dat is iets wat ik op geil. Oeh ja, politieman, ik ben een politieman. En in de meesten naar hun werk, daar geniet ik van. Verstop me in een boskies, maar mijn lasergun. Want daar kijk ik op, dan heb ik fun. Een kilometer de hut, ze gaan al je vader bijl. Ja, het werkende meisken bekeuren, dat is iets wat ik op geil. Oeh ja, had je niet winkel hoe valt, hou je slaat die in elkaar. Oh nee, dan kom ik net, want daar ben ik een politie voor. Een boel papierwerk, en het smiet net op. Vandaar dat ik zijn ooit 100 in de lade stop. Een politieman, ik ben een politieman. Brave burgers pesten, daar hoor ik van. Een politieman, ik ben een politieman. Brave burgers pesten, hoor ik van. Politieman, oh ik ben een politieman. De brave burgers pesten, oh daar hoor ik van. De brave burgers pesten, oh daar hoor ik van. Ja.